Wel, hallo. Ik dacht, ik wil jullie vandaag mal een beetje een geschichte vertellen, want als ich alle wat, dan denk je einer an irgendwas, was er eerst beleefd heeft, als einer noch jongetje was das. Als wir noch in Mexiko gewohnt haben, dann wir ich noch mal steck 7, 8 Jahre alt. Dann habe ich in Silberfeld gewohnt in Mexiko. En wat ik me denken kon, dan heb ik door hingen de boy wo geackert. We hadden ons door wat land gerend. En dan deden we de plane een dag. En dan voor dat middag. En dan luurden we al de middag. En dan eins zag ik door een andere scherf. Dat is vielleicht een 67 scherf geweest. Ik heb mijn mama de ogen voor. En dat stift en dat. En dan bracht hij ons de middag. En dan kwam hij nog bezien. Als hij ons de middag bracht. Dat we dan Eetschakken en schmoonvat en je brood en het schinkjefleisch. En dan zaten we ons te hingen een pluchtdoel met de frisse hier door. Mama had nog een dag gebracht, spreidde door met haar. En dan hebben we middag gehad. En dan hadden we nog rebuus voor dessert. Dat heeft me nog zeer schijn gesmaakt. En dat heb ik niet vergeten. En dat zijn een paar van de special dingen wat ik heb beleefd. En dat is ik jong voor. En ik denk, je hebt ook al eens wat beleefd. En dat zijn ons al een stuk 50 jaar terug dat we vliegen in 1969. En dan wist ik dat ik goed het metteilen. Dankzij.